hoor, Aafke? Best. Ja? Wanneer? Best, best. Doe het vrij. Ja. Nou, Okay. Mooi hè? Wanneer was het nou leuk? die gaan we ook. Oh, lekker. Jongen, maar dit snijdt echt vet hier waar. Dan is het onleuk. Ik ben nieuw in je gedaan. Kijk me gewoon zinnenbaren. Live begin. Nijweken zit ik in Mintreitje. Mintreitje, even Ja. zo in. Nijweken zit ik naar Noorwegen, naar Lapland. Dan is de Europese finale van het Lied. Ook zo. Dus dat is wel heel cool. Dus ik hoop ik win. Ja, Maar dat is Mintreitje. dat is ook hard. Dus het is weer onder de temperatuur en zo weer. Ha. Ja. Dus de lange hozen mij aan. De toendra van Lapland. De heegvlakte 4 boppen de Poolcirkel. Het land van de Sami. Aafke Sudesma is onderwijs naar Kautokeino. Zodat mij on Lied Internationaal. Het songfestival voor minderheidstalen in Europa. Mai Peerske komen de Sami hier bij elkaar om de Maitijd en het jacht te vieren. En om te jongen, te joiken. Well, it's my great honor to wish you all welcome to Kautokeino, in the very heart of Sápmi, the Sami land. Especially welcoming all of you who are here in the occasion of Liet International. Dit is echt een rotfilm, jongens. Nou, zie je, ik maak die knop indrukt horen. Dit zo. Yes, that's definitely the same thing we do, except we join together. Now we're moving on to the Netherlands and meeting our next artist. She is Frisian and she performs in Frisian language. Her warm voice has warmed many hearts, and her big dream is to be able to travel around the world with her own music. Is een mees, pas een mees, als zij leeft naar de wees van Nelsenien. Vroeger woe je graag altijd dingen en dan komt wel. En ook zoiets van nee, het komt net. Het mag gewoon nou gebeuren. Nou kies ik voor mezelf. Dit wil ik graag, dit heb ik altijd gewild. Nou maak ik er voor gaan. En, dus ik wil het gewoon proberen en helemaal van de muziek leven. Ik weet net of het haalbaar is, maar ik wil het wel, daar wil ik wel 100% voor gaan. Of lied som een oortint. Voor de oren meesken waar bedje. Doe bevette dit als geen oor. Om in een meest te leeuwen. Was de nieuwe zet het is. Doe bevette dit als geen oor. Om van een meest te houden. Was de nieuwe zonder meer. Dit is Ella Marie Hetta Isaacsen. Een van de orenkandidaten van Lied Internationaal, dat Aafke het zien opnemen mat. We zullen even bij Ella Marie haar familie thuis. Kiitos aina. Is dit een dress, Ella Marie? Yeah, this is the dress that I will be wearing tomorrow. It is a gakti, so it's the traditional costume, or we shouldn't say costume though. It's the traditional dress, but mother has made this and she has chosen a little different fabrics. And also here you can see she has been using reflex.
So, what? So it will light up when or if you take a picture with blitz, yeah, it will light up. That's funny to me. I like it. Good job, mother. Ella Marie zongt in het Sami. En ze broekt de traditionele joik in haar muziek. Die joik jet bij de Sami-cultuur, dat Ella Marie in Grutbrocht is. What do you think of the fact that your daughter sings in Sami? I'm very proud of it. It's really important, of course. It's my mother tongue, it is my first language, and therefore it's the language that is closest to my heart. And living as a minority, I think you discover that your language is much more valuable than what you would think. Because we are so few people that speak it, we all kind of have to work for it to not just die out, or we have to work to keep it alive. And in a situation like that, you understand the value of your own language. And therefore it's a really important task for me, I feel, to speak it every day and to never forget it. Ik scroll eigenlijk in Engels voornamelijk en ik dacht altijd van dat is waar ik niet echt in Utrecht in. Maar ik denk wel dat het Fries wel echt het meest niet. Dat zit gewoon zat tegen bij jezelf. Ik bedoel, ik praat Fries, net echt het echte Fries. Er zit wel eens een keer Nederlands weer tussen. Maar het is wel echt mijn moedertaal. En ik denk, en ik jij toch echt van meesten en ik viel het zelf ook dat het merkelijk is dat het die taal is. Het komt volle meer roer dan als een oorentaal soms. And when the snow is gone, where are the animals in? Then we let them go to summer. Yeah. It's summer vacation. They have off for 6 months or something? How long? Yes. Okay. Yeah. They are 6 months about. And if the time is coming with the snow, you have the same reindeers again? You pick up the same reindeers? Yeah. Really? Yeah. And they know you all then when you come there and you pick up the reindeers, they know you? Yeah, they know us, yes. Jongens, dan gaan we aan een roetje maken met de slee. Met dat rendier. Ik hoop net dat ik er afval. Want ze zijn aardig wild. Do you never have it cold? Like, is it really normal for you? I think I'm used to it. Yeah. But I'm cold when it starts getting 30, 40 degrees. Then you're getting cold? Yeah, then I'm getting really cold. Okay. You like the cold? Yeah, I like that. Yeah. But is there a place here that you go out? Because here in Holland we go to places, cafes, to go out, to go dancing. Is that normal here, or you don't do that stuff? Yeah, me and my friends, we go driving with our snowmobile. After school. Yeah, with the snowmobiles. That is your kind of fun and going out. Yeah. Cool. When we slaughter the reindeer, we don't throw anything away. We take everything, all of it. Also where we sit on, of course. Yeah. We make food of everything. Yeah. Even the bones we take. Really? You can sit now. Ready?
la la lo, la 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 lo, la la lo, la la. Hey oh, la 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 lo, la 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 lo, la la la. Hey oh, la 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 lo, la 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 lo. Yeah? That's their father's yoik, my grandfather. You can't really say it's the traditional way of singing because it's not singing, it's yoiking. But it's kind of like our traditional way of just explaining someone or something or a feeling or a happening. It's a way to tell stories. And in that way you can also yoik people you care about. And that would then be a kind of way of saying that you care about them. So every yoik is different? Yeah. That's the whole point. That's the whole because point. every person is different. You can also yoik like places or... Animals, happenings. Yeah, as I said. And of course the melody will be different. Yeah. We say that we don't yoik about certain people. We yoik people. It's like painting. You don't paint about a mountain. You paint a mountain. So in that way, when you make a melody for someone, for it to be accurate, it has to be different from everyone else because we all are different. If you understand. I understand. It's a really beautiful tradition, I think. Yeah, and that's kind of why I want to include it in my music, is because I want to keep it. So you make the fire traditional, not with a fire with a lighter? No, but sometimes we can use. But this is the very best. Okay. This is very lightable. Inga, do you yoik? I do it when I'm alone, when I'm driving a snowmobile, but not otherwise. No, so it's not that you do that publicly with your friends or joking around. We're going yoiking. No, usually not. Is it something that you want to do a little? I don't know. If you don't want to, don't. It's just maybe later on a scootmobile. Maybe later. Okay. Yes, it's fine. Yeah. Tomorrow I sing here for the contest, and I wrote a song. A friend of mine passed away a year ago. Okay. He killed himself. Okay. He was 29. Okay. And tomorrow I sing that song. For me, is this a kind of yoiking? Okay. And do you have a yoik? Tadi paha muskal ilet. Ile hoktagi kile munje skenken luod ivel. No, she doesn't have a yoik. But I will make it my task to make you a yoik one day. Ja muutamissa aika perhe lakaa solmus. Tuli sahte tattele vait. Kun se perhe lahkaa. Yeah. They say that you have to know a person before you make a yoik for them, but it's hard to yoik someone when you know them too well or you are too close, because and that's probably would be my problem if I were to make a yoik for my mother. I would want to get all of her personality in one yoik, and I wouldn't know where to start. She is so much. How can I put her in one yoik? Yeah. So, but maybe one day it will, happen. Is een mees, als zij liebert naar de weesk van Nelsen neer. Zoeder op deze ieder maar een peer meeske van weer.
als de meesken grut afliet zonder oortinkt. Voor de oren meesken wat budget. Het had heel moeilijk geweest. Maar ik had Steven altijd jongen als een eerlijk persoon, als een goed persoon, als een persoon die altijd strijd had tot aan het eind. Dat toen ik het jaren dat hij dien hier, toen ik bellen werd, toen ik was, vind ik ontzettend verdrietig. Maar aan de andere kant hier ik zoiets van, ik vind het nog wonderbaarlijk dat het net eerder die in haast, omdat ik wist dat het wie van hem altijd een strijd. En dat het leven altijd een strijd is. Dan die heeft misschien voor een oordeel raar nog steeds, maar dan vind ik ook dat er een keuze in hem is. Ik wil ook net alle dagen in een strijd leven matten. En dat is nou ook maar het nummer zei. Ik zong het net mijn verdriet. Ik krijg er ook een bepaalde kracht erop. Doe bevette dit als geen oor, om van de meest te houden, was hem nemen zonder mis, om in de meest te lopen. Was hem nemen zat er is. Very nice. Thank you. Yeah. Als ik het jaar en als ik de tekst lees, dan denk ik eigenlijk gaat het ik or Afke zelfs. Hoe bedoel je precies? Meest van Weerde, de meesterwezen. Ja. Fijn, maar dat vind ik zelf soms best wel lastig. En dat is het stukje wat Steven en ik altijd wel together samen deelden. Is dat we denk ik net altijd zuren dat we soms van waarde binnen. Dat zeg hij net en daar haak ik soms ook wel eens een beetje les van. Ja? Dus wat ik zong in mijn versje van, ik zeg een stukje van mezelf zien die. Dat budget dan ook wel op mij dat ik wel toch bepaalde dingetjes wel weer terugzie in wat hij had. Yes, yes, I'm going to do that. Yeah. This that everybody knows in Norway. Hey yo, le lo, le lo, le lo, le lo. Hey yo, le lo, le lo, beautiful. That's everybody knows here in Norway. Beautiful. I think music is a way of expressing your feelings, and that's kind of why I make music, is because I have so many feelings. I have so much that I want to, or I feel like I need to tell, and I do that through music. And it is easiest for me to do that through my mother tongue or with the language that is closest to my heart, of course, and the language that I know best. One of the reasons that I want to sing in Sami is also that I want to empower my own people and tell my own people that you can sing in Sami just the way you sing in English, or you can listen to Sami music just the way you listen to English music. But also I want to tell, maybe especially the Norwegian people, that there are Sami people here also, and we should not forget that, and we should also give Sami music a place in Norway and in Norwegian music. And he was also a friend of the band members also, so we all knew him. Dat we van in de repetitie hier, en dan merk ik ook dat er dan altijd weer, er komt toch weer een bepaald gevoel naar binnen wat je dan toch weer samen verbindt. En ik weet zeker dat dat van Janne weg gaat gebeuren. Dat is iets, ja, dat kan ik net beschroven, dat gebeurt of het gebeurt net. Als dat er is, dan ben ik al heel blij. Maar ik ben wel zo strijdlustig nou en zo fier dat ik wel echt wel heel graag. Ik zou het echt prachtig vinden als ik thuis kom met de eerste prijs. Ja, voor mij ik wil wel een stukje bevestiging. Het is net zo dat ik net win dat ik dan heel verdrietig of zo ben, maar ik denk wel dat het voor mij ook wel weer een stukje bevestiging, een stukje voor mijn eigen zelfverzekerdheid ook wel wat goed zou wezen. Ja. Choker rugby. Als een onderkin haast, maar als het net omdoen. Ik zit je maar zien uit waarom. Als een onderkin haast dan krijg je zo'n vlekje. Het is wel een statement. Ja. En ik hou wel van statements. Dus, ja. Maar dit is dus de leukste outfit. Ja. Lipstift.
Ready. Ik zeg een stukje van mijzelf zien daar. Van dichtbij, heel dichtbij. Ik ren in daar, maar sta het als ik in. De voorbij, de voorbij. Då bevetter det oss om mina meestaljoen. Maar zet lieve zater is. Då bevetter det oss om van de meeste woorden. Maar zet lieve zonder mis. Om mina meestaljoen. Maar stem lieve zater is. Om van mij te horen. Maar spijt niet meer voor wat ik ben. Jawel. Dan voor mij je wordt beter, maar dat denk ik niet. Ja. Goes to Friesland. Thank you. Wow, Rocky is in the lead. 5 points for Brittany, 6 points goes to the Sami and 8 points for Bashkor, and that means the winner of Leeds International 2017 are Sami people. This is the prize, this is the bird, the Frisian bird for the winning team of Leeds 2017. Hoe veel Stodi? Ja. Mooi, maar we goed met baan houden natuurlijk, want het is, je bent zat dichtbij. Toen ik hier zitten ging, toen dacht ik, nou ja. En dan begint de puntentelling en dan, ja, dan wil je winnen. Dan zie je jezelf constant omhoog gaan. En toen dacht ik, shit, Nederland maakt nog? Nou, dan win ik net meer. Toen dacht ik, ja, ik baal er wel even van. This feels weird, but it feels magnificent. How do you feel? I have never felt this great before. I feel confident. I feel happy, and I feel at peace.
I feel that I have found what I want to do for the rest of my life, and so I will do. So, it's the music? Yeah, definitely. Music forever. In Sami? Yeah, I will never stop singing in Sami, and I will, even though I like to sing in English too, and I will always switch between those languages. Maybe I will learn other languages and sing in them, but I will never stop singing in Sami, I think. Tack ska du ha, Gunda. Tusen tack ska du ha. Nou, wat nou gewoon even, ik werd een plakje gemaakt, dus ik ben een jaar lang bezig geweest met het lied. Nu is het afsluiten. Dit stuk is er net meer. Ja, dat is echt wel even een ding wat ik even voortzetten moet. Maar ik wil wel goed, want het is een mooi hier geweest, maar ook een heftig hier geweest. En het nummer bloedt altijd dicht bij me. En ik wil het nog altijd jongen en het betekent nog steeds volle van me. We gaan lekker weer verder naar de oren projecten en leuke dingen.